Grote corona-uitbraak in Goes door privéfeestjes en Scheepshoorn houdt Vlissingers uit hun slaap. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. De Zeelandhallen zijn momenteel niet rendabel voor eigenaar Libema. De kosten zijn te hoog en de hallen staan te vaak leeg. Toch is er het geloof dat er een toekomst is voor de hallen. Maar dan zal er wel wat moeten veranderen. 15.000 vierkante meter groot zijn de Zeelandhallen in Goes. En daarom moet je veel evenementen organiseren om er geld aan te verdienen. Iedere dag dat een hal leeg staat, kost een hal geld. Dat is eigenlijk de simpele rekensom die je kan maken. De Zeelandhallen zorgen ieder jaar voor een flink financieel verlies bij eigenaar Libema. En dat gaat om veel geld. Het gaat echt om substantiële bedragen. En dan heb ik het niet over een paar duizend euro. Als je dit soort grote complexe hallen ziet, dan kun je je ook wel voorstellen dat daar veel geld mee gemoeid is. Alleen al qua onderhoud en om een gebouw in conditie te houden. Er moet dus iets gebeuren. Meer congressen, evenementen, feesten en meer ruimte voor vrije tijdsbesteding. En we denken dat als we het gebouw op de juiste manier aanpassen, dat daar nog meer dit soort leisureactiviteiten ontwikkeld kunnen worden. Die zich juist ook gaan richten op de Zeeuw, op de lokale markt, niet per se voor toerisme. Ondanks dat de Zeelandhallen geld kosten, blijft Libema erin geloven. We gaan al onze tijd, al onze energie en al onze expertise gaan we nu stoppen in deze Zeelandhallen in samenwerking met de gemeente om er het complex van te maken wat aan de ene kant past bij Zeeland, waardoor er uiteindelijk een situatie wel zal moeten gaan ontstaan die de energie, maar ook de rendabelheid geeft die dit complex verdient. De afgelopen tijd zijn er hier in de Zeelandhallen veel evenementen verzet of afgelast vanwege de coronacrisis. Eén evenement gaat zeker door. Netwerkbeurs Contacta staat in november gewoon op de agenda. En de organisatie heeft een creatieve manier bedacht om het evenement veilig door te laten gaan. Nou, we hebben dus de laatste tijd meerdere scenario's uitgedacht. Een van de scenario's is dat er hier een heel groot breed pad komt naar het centrum van de hal. Daar komt een grote rotonde met uitlopers naar diverse hoeken. We noemen dat scenario ook de octopus. En dat betekent eigenlijk dat er in de hoeken ook weer verschillende evenementen zijn met een beperkt aantal mensen en toegang daartot. Het moeilijkste van de coronamaatregelen is het reguleren van de mensenstroom op een evenement. Maar daar ziet Kentin geen probleem in. We weten van de afgelopen 10 jaar precies wie er binnen zijn geweest, wanneer het druk was, hoeveel mensen dat waren, waar ze gelopen hebben. Dus dat weten we allemaal. Dus wij kunnen eigenlijk heel goed nu al een voorkast maken over hoe het er mogelijk uit zou kunnen zien. Het is inmiddels misschien wel het bekendste weiland van Vlissingen. Het terrein waar eerst de marinierskazerne moest komen en nu de extra beveiligde gevangenis komt. En hoewel er dus nog niks te zien is, bracht minister Sander Dekker van Rechtsbescherming maandag een werkbezoek. Of misschien wel een charme-offensief. Op de fiets vanuit Rittem is de minister samen met Vlissingse politici op weg naar de toekomstige bouwplaats van de Zeeuwse extra beveiligde instelling, kortweg EBI. Daarnaast sprak hij met omwonenden. Om te beginnen zijn er natuurlijk veel vragen vanuit het verleden. Dat er gezegd wordt, ja, we hebben wel eens vaker beloftes gehad. Hoe serieus zijn jullie nu? Dat was voor mij de reden dat ik zei van ja, nu de inkt droog is, ga ik ook onmiddellijk naar Vlissingen toe om te laten zien, wij zijn van goede wil. We willen graag tempo maken. Dit kan echt dé plek worden waar vanuit Nederland gewerkt wordt aan een veiliger en een rechtvaardiger Nederland. Volgens de minister hoeft Zeeland niet bang te zijn voor een tweede marinierskazerne debakel. Dit plan gaat wel door. Ja, ik heb geen plan B, omdat ik geloof in plan A. En we gaan plan A gewoon doen, vanaf vandaag. We hebben net al gezegd, we zetten een tempo erop. Met een beetje geluk in 2023 de eerste paal in de grond. En dan zou het echt mogelijk zijn om eind 2026 ook echt het lint door te knippen. En dan zou het complex er moeten staan. De Zeeuwse boeren hebben nog altijd flink last van de droogte. Minister Cora van Nieuwenhuizen van Infrastructuur en Waterstaat was dinsdag op werkbezoek om een aantal proefprojecten te bekijken die boeren van voldoende zoet water moeten voorzien. Maar hoewel de projecten hoopvol zijn, voor een structurele oplossing is meer nodig. Ja, als je over droogte komt spreekt, moet je wel water meenemen. Hè? Dus, Het begon nog met een grapje bij aankomst, maar de reden waarom de minister in Zeeland is minder vrolijk. Want wordt er nu niks gedaan aan het droogteprobleem, dan is het straks te laat, zeggen de boeren. En daarom bezocht de minister 4 proefprojecten die mede door haar ministerie zijn gesubsidieerd. En die erop zijn gericht om zoetwater vast te houden. Maar ondanks de vele experimenten is dé oplossing nog niet gevonden.
Het is echt heel erg gebiedsafhankelijk. Het maakt nogal wat uit of je hier op de klei zit of in het oosten van het land op de zandgronden. Dus ik denk dat het daarom ook juist zo goed is dat er per gebied ook gekeken wordt, wat is hier nou nodig. Maar ongeacht de oplossing, voor alles is voldoende aanvoer van zoetwater nodig. Niet alleen vanuit de lucht, maar bijvoorbeeld ook via pijpleidingen uit de zoetwatermeren in Brabant. Wij hebben gewoon, ook voor dit project, voeren wij extern water aan. Pijplijn wordt natuurlijk genoemd. Ik weet dat ze op Schouwen druk bezig zijn om dat door te rekenen. Ik hoop eigenlijk dat dat haalbaar blijkt te zijn. Want dat zou een enorme verlichting zijn voor heel veel telers. En een van de meren die belangrijk is voor het zoetwater is het Volkerak-Zoommeer. En daarover heeft de minister onlangs laten weten dat ze deze kabinetsperiode sowieso zoet wil houden. Een fiasco als rondom de marinierskazerne is bij het nieuwe Delta Kenniscentrum voor water, voedsel en energie zo goed als onmogelijk. Dat zeggen de Zeeuwse onderwijsinstellingen die betrokken zijn bij de uitvoering van de plannen. Bij de kazerne was Zeeland afhankelijk van allemaal partijen die dwars konden gaan liggen. En dat ook deden. Maar dit project hebben we allemaal zelf in de handen. Het Delta Kenniscentrum is er nog niet, maar de ambities zijn hoog. Dat wordt een toponderzoeksinstituut met toponderzoekers op maatschappelijke wereldvraagstukken op het gebied van water, energie en voedsel. Met daarbij behoorde onderwijsprogramma's en daarbij passende faciliteiten zoals laboratoria, field labs, living labs. De HZ, Scalda en University College Roosevelt zijn in Zeeland de oprichters van het Delta Kenniscentrum. Voor UCR wordt het internationale karakter van dat centrum belangrijk. Klopt, een nadruk ook op Engelstalig onderwijs. En dat zal ook gewoon ervoor zorgen dat de studenten over heel de wereld naar Zeeland komen om op het gebied van water, energie en voedsel te kunnen studeren in onze prachtige delta. Voor Scalda, dat mbo-onderwijs geeft, is het bijzonder om mee te doen met het hoger onderwijs. Het is denk ik heel belangrijk dat we in Zeeland ook zorgen dat de kennis die gegenereerd wordt, dat we die ook zo goed mogelijk en zo snel mogelijk kunnen toepassen. Ook voor het bedrijfsleven en de regio zelf. En juist daarin kan het mbo een hele grote rol spelen. Alle betrokkenen zijn dus optimistisch. Maar wat kunnen zij doen als de plannen, net als bij de marinierskazerne, toch niet doorgaan? Er zijn garanties gegeven, er is commitment over afgegeven. En het grote verschil met de marinierskazerne, dat wil ik nog wel benadrukken, is dat we nu in eigen hand hebben. Wij als founding fathers, en dan heb ik het over UCR, Scalda, HZ met Utrecht, Wageningen en daarbij ook NIOS en Wageningen Marine Research, die kunnen dit zelf gaan uitvoeren. En dat kunnen we ook. En dat gaan we ook doen. Hebben we gezegd, we moeten eigenlijk zo snel mogelijk samen aan de slag. Zo snel mogelijk concreet werk maken hiervan. En zorgen dat we eigenaarschap hebben. En dat we ook een kwartier maken die nu aan de slag gaat. Dat we die goede dingen mee kunnen geven, goede richtlijnen. Om ook zo snel mogelijk dit centrum te gaan concretiseren. Mantelzorgers die thuis een dementerende partner verzorgen zijn tijdens de coronacrisis ernstig overbelast geraakt. Dat vertellen verschillende betrokkenen. Dagbehandelingen stopten en alle zorg kwam op de schouders van mantelzorgers terecht. Nu de voorzieningen weer beetje bij beetje opengaan, halen zij opgelucht adem. Nou, ik ben wel blij dat het weer over is. Althans, weer geleidelijk weer zijn normale leven krijgt. Dat hij volgende week weer 3 ochtenden kan. Dat ik toch weer een beetje extra lucht krijg. Ja. Het was niet makkelijk. Dat is een tijd geleden. Het Odensehuis in Zierikzee is een inloophuiskamer voor mensen met dementie en heeft de deuren weer geopend. Wel maar voor kleine groepjes en met beperkte openingstijden, maar mantelzorgers zijn er weer enigszins mee ontlast. Anders zit je echt hele dagen met elkaar thuis en dan krijg je toch kleine irritaties. Dat is simpel. Ja, dat hebben we allemaal. En dan, hij blijft natuurlijk dezelfde dingen vragen die hij vergeet. En dat is een keer niet erg, maar op een gegeven moment heb je echt zoiets van, jos, hoe doe je het erop? En als hij dan 3 dagen de weg is, dan staat het elastiekje niet zo strak gespannen. Dan kan je dat gewoon veel beter hebben. Ook de vaste bezoekers zijn blij dat de dagopvang weer open is. Als je thuis zit, dan zit ik te barreleren. Zij werkt nog natuurlijk. Nou ja, dan zit je daar de hele dag alleen. Tegen de muur te kijken. Ja, dan ben ik weer blij, dat weer een dag open is en dat we weer hier naartoe kunnen. Ik mis het heel erg, ja. Echt. We merken echt dat het voor de mensen heel belangrijk is dat we weer gaan starten. Zijn mantelzorgers overbelast geraakt? Ja, zeker. Ja. Als ze dat niet al waren.
Maar nu in die coronatijd is daar nog een schepje bovenop gegaan. Ja, er ging niks af, er kwam alleen maar bij. Ja. Niet alleen sloot de dagopvang de deuren, de huishoudelijke hulp, de buren en de familie kwamen vaak ook niet meer langs. Voor mensen met dementie kan dat grote gevolgen hebben. Ja, iemand kan zich niet meer zelf goed bezighouden. Dus initiatief uit de hersenen verdwijnt vaak. En dat betekent dus heel vaak dat de partner of de mantelzorger dat moet overnemen. En wat je heel vaak ziet is als er overdag te weinig activiteiten zijn, dat er ook 's avonds en 's nachts meer onrust is. Dat mensen echt angstig kunnen worden, hallucinaties kunnen krijgen, de dag en de nacht kunnen omdraaien. Dat geeft natuurlijk een hele hoge belasting voor de partner met name. Heeft u nou meer crisissituaties meegemaakt dan anders? Het is meer geweest dan dat het normaal gesproken is, ja. Half Vlissingen is in de nacht van woensdag op donderdag wakker geblazen door een misthoorn van een jacht dat bij de scheepswerf lag. En zo klonk dat, een half uur lang. Volgens Amos ontstond er kortsluiting door regen en daarom ging de scheepstoeter af. En dat was dus niet zomaar verholpen. 2 privéfeestjes zijn de oorzaak van de stijging van het aantal coronabesmettingen in Goes. Vooral jongeren en hun familieleden zijn besmet geraakt. Dat blijkt uit onderzoek van de GGD, zegt verslaggever Mark van Dam. Er is uitgebreid bron- en contactonderzoek gedaan door de GGD. Dat wil zeggen dat ze mensen die besmet zijn gevraagd hebben naar met wie ze contact hebben gehad. En dat leidde tot 2 privéfeestjes. Daar zijn de meeste besmettingen waarschijnlijk overgedragen. Waarschijnlijk ging het om examenfeestjes. En daar zijn vooral jongeren tussen de 17 en 20 jaar oud besmet geraakt. En die hebben dan ook weer enkele ouders of familieleden besmet. En dat zijn dan mensen van tussen de 40 en de 50 jaar oud. In totaal zijn er sinds 1 juli in de gemeente Goes 50 besmettingen geconstateerd. En naar aanleiding van de stijging in het aantal besmettingen in Goes was het vrijdag druk bij de coronateststraat. En scherpen SVRZ en Zorggroep Ter Wilde bezoekregeling aan. Er werken hier heel veel medewerkers, er komen hier heel veel mensen op bezoek. Dus het enige wat wij nu kunnen doen is zorgen dat we die toestroom beperken. Dat we de controlemaatregelen even terug aanscherpen. En ja, we weten allemaal waar we het voor doen, hè? Het beschermen van de kwetsbare ouderen. De bewoners mogen nu nog maar maximaal 2 vaste bezoekers per dag ontvangen. De zorginstelling is extra alert omdat nog niet zo heel lang geleden bewoners besmet raakten met het coronavirus. En we weten hoe zwaar het is geweest en voor het personeel, maar ook voor de familie. Dat is iets wat je niet nog een keer wil meemaken, dus alles wat we eraan kunnen doen om dat te voorkomen, willen we absoluut doen. De gevolgen van de corona-uitbraak is niet alleen voelbaar in de verzorgingshuizen. Hier bij de teststraat in Goes is het topdrukte. Er is zelfs een extra rij geopend. Ik kom van Walcheren en ik heb lichte verkoudheidsklachten. Dus voor de zekerheid toch maar even een test doen. Ik denk dat het besef er nog steeds niet is bij jongeren. Dat ze drager kunnen zijn zonder symptomen. En dan denk ik, ja, hoe dom kan je nou toch wezen, hè? Het is wel een beetje druk hier nu, hè? Het is druk, maar ik was gewaarschuwd. Ik wist dat het me te wachten stond. Geen probleem. Ondertussen maakt een paar kilometer verderop Sofjan Azagari zijn beachbar in orde om volgende week terug open te gaan. Vorig jaar was dit een hotspot voor jongeren en dus is dit jaar extra oplettendheid nodig. Ik hoop niet dat het politieagentje hoeft te spelen, maar gewoon mensen op een nette manier toch wel zeggen dat ze moeten gaan zitten. Dus niet gaan staan en niet gaan lopen. Natuurlijk als ze iets moeten halen of naar het toilet moeten, dan kunnen ze gewoon lopen en bewegen. Maar uiteindelijk is natuurlijk wel nog steeds de afspraak en de regel is nog steeds dat mensen gewoon moeten zitten. Met 1,5 meter afstand. Ook bij Ter Wil hopen ze dat de maatregelen worden nageleefd. De aangepaste bezoekregeling geldt in ieder geval voor 2 weken. Traas hoopt dat het daarbij blijft. Het valt natuurlijk voor de familie wel weer even tegen, denk ik. Dat we even terug moeten afschalen. Maar ik hoop dat iedereen er begrip voor heeft. Want we weten uiteindelijk waar we het voor doen. Dat is dat we het virus niet terug binnen het verpleeghuis krijgen. De coronacrisis heeft de Zeeuwse voetbalclubs in ieder geval al bijna €1,5 miljoen gekost. De clubs liepen allemaal de inkomsten van hun kantines mis. En dat is voor de meesten de belangrijkste bron van inkomsten. Op 7 maart werd hier in Arnhemuiden de laatste competitiewedstrijd gespeeld. Daarna kwam het coronavirus en werden alle competities stilgelegd. De velden gingen dicht en de kantines gingen op slot. Ja, toch wel een groot gemis, hè? Mensen, ja, het is toch een beetje een vast patroon, hè? Dat je zaterdag naar de voetbal gaat, hè? Je bent hier de hele dag hier zo. En tenminste, een heleboel van ons zijn hier de hele dag hier.
ja, dan val je toch een beetje in een gat. Ineens was alles over en uit. Niet meer voetballen, niet meer trainen. Dus we vielen ineens gewoon dan in de stilte. Uit de taps kwam geen bier meer en de voorraad werd bij de meeste clubs verkocht. En dat was ook het laatste geld dat in de clubkas terecht kwam. Hoeveel zijn jullie ongeveer misgelopen qua inkomsten? Ja, ik denk tussen de 50 en 60% van onze omzet missen we ongeveer. Want nogmaals, de tweede helft van het jaar dan wordt het echt gewoon verdiend hier. Dus dan moet je ongeveer denken tussen de 50.000 en 60.000 euro wat je ongeveer misloopt aan omzet. We schatten in dan toch zo'n 40.000 à 45.000 euro aan omzet. Voor onze vereniging is de kantineomzet onze belangrijkste bron van inkomsten. Dus ja, we staan nu letterlijk en figuurlijk gewoon dan 4 maanden gewoon aan droog. Zowel dan qua consumptie als ook qua inkomsten. Dus we hopen dan ook echt dat met ingang van volgend seizoen, dat dan ook echt het leed ook weer achter de rug is. En dat we dan weer terug kunnen gaan naar een normaal. De NOW-regeling waarbij voetbalclubs eenmalig 4.000 euro kregen is welkom geweest. Uit onze belronde blijkt dat geen enkele club zich zorgen maakt om het voortbestaan. Al geven ze wel aan dat het allemaal niet te lang moet duren. We zijn een gezonde financiële vereniging, alleen dit jaar hebben we geen overschotten in ieder geval en eerder veel tekorten. We moeten kijken hoe we hier op 1,5 meter allemaal kunnen organiseren. Dus, en langs de velden, hoe ga je dat allemaal organiseren? Hè? Je mag niet zingen en je mag niet roepen. Hoe ga je het allemaal monitoren? Dus dat betekent ook zeg maar, dat we omzet hebben verloren, maar het betekent ook nog dat de omzet de komende periode naar alle waarschijnlijkheid ook niet reuze zal zijn. Vrees jij voor het voorbestaan van VV Terneuzen? Nou, zo erg zien we het dan toch ook weer niet tegemoet, maar het zal wel nodig zijn dat we gewoon natuurlijk met ingang van het nieuwe seizoen dan weer kunnen gaan voetballen. Afgelopen week maakte de KNVB bekend dat er in september weer gevoetbald wordt. En Jan Lonink, voorzitter van de veiligheidsregio en burgemeester van de gemeente Terneuzen, heeft er spijt van dat hij onlangs, tijdens een huldiging van 15 brandweermensen, schouder aan schouder met ze op de foto is gegaan. De burgemeester noemt het nu een stomme actie die niemand te verwijten valt, behalve hemzelf. De afstandsregel is een opgave voor iedereen, ook voor mij. Ik ben ook maar een mens, zegt Lonink daar nu over. Hij gaat overigens niet alsnog een boete van 390 euro betalen, omdat er op basis van foto's geen boetes kunnen worden uitgedeeld. Lonink benadrukt verder dat als er een opsporingsambtenaar bij de huldiging aanwezig zou zijn geweest, deze geen boete zou hebben uitgedeeld, maar eerst had gewaarschuwd. Op de Facebookpagina's van de gemeente Terneuzen en Omroep Zeeland kreeg de burgemeester veel kritiek vanwege deze foto's. En de foto's zijn ook terug te zien op onze site, net als al het andere nieuws natuurlijk. Voor nu nog een fijne avond en tot morgen.